Ja, Kolm is het tweede dorp wat mij doet aan door het Vriendwarp. Het nieuwe programma op Omroep Friesland werd Tretjen Dwarpen met jaloere partij 4 dagen lang zelfs live televisie mee te maaien. Door het Vriendwarp. En die live televisie die moet zo goed mogelijk maken worden, want het moet alles behalve saai wezen. En het beste dwarp, dat vind ik gewoon €10.000 mee. Wat een yield. Ja, wat een yield, hè? Wat een yield, ja. Helemaal een plan? De plannen zijn er wel, maar we hebben nog niet bestemd. Nog geen bestemming? Nee, we plannen het uitwerken, dus het is allemaal nog prematuur. Hoe gaat het aan mij? Best. We hebben de afgelopen week verschillende keren vergaderd. En die ideeën die komen wat binnen. En dan moeten we het allemaal een beetje rangskikken. Hè? Allemaal proberen een beetje in te vullen, want die werken met seconden. Hè? Ja, precies. Wij werken normaal met Televisietermen. uren vrije tijd en dan moeten we alles op seconden terugbrengen. Dus dat is heel nauwkeurig werk. Pittig werkje, maar Pittig werk, wel een leuke ja. uitdaging, denk ik. Hele leuke uitdaging, iedereen vindt het ook leuk. En hoe verder op je komt, hoe meer zin op je krijgt aan de uitvoering ervan. We hebben enorm veel mogelijkheden in het dorp, gelukkig, blijkt nou. Hè, verenigingen, brandweer, wat hebben we meer. Er zijn zoveel organisaties hier die het metwerken willen, school. Dus daar komt vast wat moois uit. Iedereen heeft een eigen taak. Iedereen een eigen taak, ja. En hoe vaak vergaderen die nou in de week? Nou, op het moment nog 1 keer in de week. Maar dat wordt straks wel wat vaker, neem ik aan. Ja, we denken de hele dag. Hè. We vergaderen 1 keer, we zijn de hele dag bezig met e-mail en met denken en weet ik wat. Dus Gewoon als er een fulltime baan bij. absoluut. Ja, daar komt het wel op. Ja. 4 dagen lang live op televisie. Oh nee, dat is niks voor Dat is mij. niks voor jou? Ik maak net in bel. Nee, Nee? nee, daar ben ik geen type van. Ik hou van heel grote dingen. Maar net als ik actief daarin ben, maar ik hou wel van grote dingen. Oké, wel enige rol speel je dus in het programma. Ja, dat hangt er vanaf wat dwarsbelang aast te vregen. Ik heb zelf een drive-in show. Drive-in show. Dan komt even draaien voor de camera. Dan iemand is die zegt van, nou kom, we gaan even dansen, dan doe ik er aan mee. Dus Nou, een dansje ben ik altijd voor in. Wanneer kan het wel maar we hebben een mijn boeking en alles. ja, een druk schema zeker. Dat ook. Dat is eigenlijk de allergrootste hobby. Krekkers in de disco. Ja, maar nee, een beetje van orentijd. Volksdans. Van orentijd, echt volksdans, je doe ik. Nou, en ik Kolm liep het er als kleer voor. Van tof, onder mijn 16 april, van Jalvien, onder mijn 5, vanuit dit plein. Weer nou door de kermis is, rechtstreeks bij Omroep Friesland. Zoek voor meer informatie op www.diendwarp.nl.